Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die dagen reisde Maria met spoed naar het bergland, naar een stad in Juda. Ze ging het huis van Zacharias binnen en groette Elisabeth. Zodra Elisabeth de groet van Maria hoorde, sprong het kind op in haar schoot. Elisabeth werd vervuld met de Heilige Geest en riep met luide stemmen uit: Gij zijt gezegend onder de vrouwen en gezegend is de vrucht van uw schoot. Waaraan heb ik het te danken dat de moeder van mijn Heer naar mij toe komt? Zie, zodra de klank van uw groet mijn oor bereikte, sprong het kind van vreugde op in mijn schoot. Zalig zij die geloofd heeft dat tot vervulling zal komen wat haar vanwege de Heer gezegd is. En Maria sprak: Mijn hart prijst hoog de Heer. Van vreugde juicht mijn geest om God, mijn redder. Daar hij welwillend neerzag op de kleinheid zijner dienstmaagd. En zie, van heden af prijst elk geslacht mij zalig, omdat hij die machtig is aan mij zijn wonderwerken deed, en heilig is zijn naam. Barmachtig is hij van geslacht tot geslacht, van hen die hem vrezen. Hij toont de kracht van zijn arm, slaat trotsen van hart uiteen. Heersers ontneemt hij hun troon, maar hij verheft de geringen. Die hongeren overlaat hij met gaven en rijken zendt hij heen met lege handen. Zijn dienaar Israël heeft hij zich aangetrokken, gedachtig zijn barmachtigheid voor eeuwig, jegens Abraham en zijn geslacht, gelijk hij had gezegd tot onze vaderen. Nadat Maria ongeveer 3 maanden bij haar gebleven was, keerde zij naar huis terug. Woord van de Heer, wij danken God. We vieren vandaag het hoogfeest van Maria ten hemelopneming. Een feest wat misschien voor heel wat mensen in onze dagen gemengde gevoelens oproept. De hemel, daar praten wij mensen eigenlijk niet meer zo gemakkelijk over. Oh, heel zeker, als onze kinderen klein zijn en ze krijgen met de dood te maken, omdat bijvoorbeeld opa of oma sterft, dan zeggen we gerust wel dat ze in de hemel zijn, want je moet toch iets zeggen. Maar als je mensen op de man af zou vragen, wat gebeurt er als je doodgaat, dan denk ik dat velen een gereserveerde houding zullen aannemen en niet verder komen dan de wat stereotype uitspraak: ja, er zal wel iets zijn, of dat ze daar zelfs grote vraagtekens bij hebben of dat zo is. En voor heel wat mensen gaat deze gedachtengang heel gemakkelijk samen met ergens nog een christelijk leven. En toch, met het geloof in de hemel raken we de kern van ons christen zijn. De hemel is voor ons christenen een diepe werkelijkheid. Maria, ten hemelopneming, wil zeggen, ze is met ziel en lichaam, dus met haar hele zijn, ten hemel opgenomen. Ze is bij God. De hemel betekent dus bij God zijn. Geloven in de hemel heeft dus met geloven in God te maken. De hemel is bij God zijn. Heeft Jezus zelf niet gezegd in het evangelie: ik ga heen om een plaats te bereiden, opdat ook gij zoudt zijn waar ik ben. De hemel is thuiskomen bij God, waar Jezus is, waar Maria is en al de heiligen. Maar de hemel is niet iets van straks. Heel veel mensen beleven dat vandaag de dag wel zo. Och, wat er na de dood komt, dat zie ik straks wel. Als christenen geloven we dat de hemel met ons leven vandaag van doen heeft. Omdat namelijk God met mijn leven vandaag van doen wil hebben. Beter gezegd, dat we met hem te maken willen hebben, dat we daar zelf voor kiezen. Dat betekent christen zijn immers. Geloven dat God iets voor mij wil betekenen. En daarom zeggen we ja tegen hem. Dat is geloven. Ervan overtuigd zijn dat God er is, dat hij zorg heeft, wij op hem mogen rekenen. Maria is daar het voorbeeld. Maria hoorde in haar tijd bij de groep Joden, en dat waren ook in die tijd echt niet zoveel, die gelovig uitzagen naar de komst van de Messias. God een plaats gaven in hun leven van elke dag.
die leefden in vertrouwen. Toen God haar dan ook uitkoos om de moeder van Jezus te worden, heeft Maria dat gelovig vertrouwen gehad en ingestemd. Ze zegt, zie de dienstmaagd des Heren, mij geschieden naar uw woord. Maria zei ja tegen God. Dat klinkt mooi, maar was heus voor haar ook niet altijd eenvoudig. Haar ja, haar gericht zijn op God, op de hemel, heeft haar heel wat gekost. Vragen. Ze begreep Jezus niet altijd. Wisten jullie dan niet dat ik in het huis van mijn vader moest zijn, had Jezus gezegd, toen ze hem na 3 dagen zoeken eindelijk in de tempel vonden? Maria zal veel niet begrepen hebben in haar leven, zoals ook wij niet altijd begrijpen waarom de dingen zo moeten gaan zoals ze gaan. Maar Maria bleef wel ja zeggen tegen God, tot onder het kruis. Maria is ja blijven zeggen door alle ups en downs van het leven heen. Alles ging lang niet zoals zij het zich misschien had voorgesteld. Maar ze wilde leven in de overtuiging dat wij die weg van het leven, met alles wat het brengt, in God mogen gaan. Ons door hem gedragen mogen weten. Maria bleef ja zeggen. En daarom is de kerk ervan overtuigd dat zij die gericht bleef op God, op de hemel, nu ook over de dood heen in die verbondenheid met God is opgenomen. Zij de voltooiing heeft bereikt. Maria, vrouw van geloof. En ze is het voorbeeld voor ons om haar in dat vertrouwen, in die overgave na te volgen. Om in alles wat het leven ons brengt, het vertrouwen te durven bewaren dat God ons draagt. Dat vraagt een houding van overgave. Dat vraagt dat we in die zin iets van de houding van een kind bewaren, of misschien mooier gezegd herwinnen, dat vaak veel gemakkelijker dan wij volwassenen in die verbondenheid en dus ook in de hemel kan geloven. Elisabeth zegt vandaag in het evangelie, zalig zij die geloofd heeft dat tot vervulling zal komen wat haar vanwege de Heer gezegd is. Mogen dat ook van ons gezegd kunnen worden. Dat we de eenvoud van het kind herwinnen, om werkelijk in dat vertrouwen te durven leven. Vragen wij op voorspraak van Maria, die voor elke christen in die grondhouding het voorbeeld is, of ze ons op die weg wil voorgaan. Dat ook wij deel mogen krijgen door onze christelijke overgave aan het eeuwig leven. Amen.